Ren op zoek. Proberen. Het leliebruinke op een najaarsdag in het dennenbos sprak een spar, een echte. Met kerstmis werd ze uitgezocht, alleen die schone en de rechte. Je komt daar in het doosje stond, en er viel stil, met boesjes en zilvervat, zodat je hier daar pareert. Toen de oude boom was uitverteld, het was even stil. En toen klonk een geritsel en geroes, een leven, niet te bichou. Want iedere boom stond toen keersrecht, de takken hoog gestoken, ze bloeiden zich op een en na, die stond in hem gedoken. Er was zo shots en schijf gegooid, had toch zijn best gedaan. Maar wie iedere boom wordt afgezeegd, leek weer in kromme stom. Zo stond hij daar, nog ganz alleen, de druif en de schoenen droom. Hij had niet in de gaten wie daar de mens aankwam. Die nam het buikje met zich met, liep naar de nauwe stal en zag: Maria, ik maak een vuur, het hout, dat heb ik al. De boom zag een klein kerkje, het had zo kwijt afgegeven. Het buikje zag: Kap niet maar klein, dan maak ik het lekker weer. Hij wist wat je branden kost, vandaar dat kerkje aan het zorgen. En wie er lekker warm wordt, viel het ogen toe. De boom had dan zijn chique bril en zag: Het is toch sterk, in het bos waar ik de lelijkste, doe heb ik het juiste werk. Samen kersen. Ja, zeker. Nu doet die kind het toch wel, hè? Dit is niet zo. Ik heb zo opgebouwd. Dat is nog niet. De voetbalbal.